Vandaag organiseert Lentis, voorheen GGZ Oost-Groningen, in samenwerking met modehuis Janneke, een modeshow en een workshop. Alles staat in teken van eten, diëten en een maatje groter. Vanavond organiseert Lentis in samenwerking met modehuis Janneke de modeshow een maatje groter. Van waar dit initiatief? Nou, wij kwamen met modehuis Janneke eigenlijk op dat wij dezelfde doelgroep zien. Lentis heeft een behandeling voor mensen met overgewicht en Janneke is een modehuis voor grote maten. Janneke vertelde ons dat zij in haar winkel heel vaak gesprekken heeft over allerlei problemen die mensen hebben. En Janneke vond het dus ook heel fijn dat we haar benaderden om samen iets te gaan doen op deze landelijke dag voor psychische gezondheid. En je ziet wat voor een succes het is. Het is helemaal uitverkocht. Gea Lemijn is cliënt bij Lentis. Zij vertelt over haar ervaring met de obesitasgroep. Op een gegeven moment was er voor mij geen uitzicht meer. Ik had zoiets van, ik moet er wat aan doen aan mijn geestelijke problemen, aan mijn lichamelijke problemen. En toen ben ik in contact gekomen dus met toen nog het GGZ. En die hebben mij doorverwezen naar GGZ in Winschoten. Want hier zou dus een obesitasclub starten. En daar ben ik aan begonnen. En dat heb ik nu 1,5 jaar gedaan. En daar ben ik nu klaar mee. Want ik ben gekomen omdat ik elke dag eetproblemen had. Ik overat mij. En ik stak mijn vinger in de keel. En begon gewoon weer overnieuw. En dat heb ik afgeleerd, dat heb ik onder controle en nu heb ik een gewone leefstijl. Heel mooi. Nou, deze dag staat in het kader van eetstoornissen. Een eetstoornis dat kan anorexia zijn, dat kan bulimie zijn, mensen die eetbuien hebben. En dat kan een overeetstoornis zijn, zoals wij dat noemen. Mensen die dus de hele dag door eigenlijk veel te veel eten. En dat kan omdat mensen onderliggende problemen hebben. En op die mensen richten wij eigenlijk onze behandeling. Ja, hartstikke leuk. Leuke kleren. Een leuke combinatie om te zien. Zie je jezelf ook wel in die combinaties? Sommige wel, sommige niet. De lange jassen, dat hoeft voor mij niet. En mijn moeder loopt zelf mee. Wat leuk. Ja. Is ze gevraagd door Janneke? Nee, door Lentis. En waarom heeft Lentis uw moeder gevraagd om mee te lopen? Dat moeder daar loopt in behandeling. En wat voor behandeling doet uw moeder daar? Nou, overgewicht. Ja. Maar ze ziet er stralend uit vanavond, hè? Ja, maar altijd zo, hoor. Ja. En u bent meegekomen om haar te supporten? Ja, ik moest. Ik krijg een keuze, dus... Maar wel blij dat u gekomen bent? Ja, graag wel, ja. Dus je raadt het andere mensen die ook obesitas hebben, het zeker aan om zo'n behandeling te volgen. Ja. Zijn er nog tips die je die mensen kunt geven? Ja, doorzet. Niet opgeven.